Nog niet eens zo heel lang geleden was hij niet weg te denken van de beeldbuis. Henny Huisman, de presentator van onder andere de Mini Playback Show en de Soundmix Show, zorgde ervoor dat heel Nederland aan de buis gekluisterd zat. Afgelopen weekend was hij weer heel even terug met een Soundmix Show op een ruiver. Hij is de smaakmaker van de playback, de man die sterren lanceert. Hier is de niet te imiteren Henny Huisman. Goedenavond, de spots zijn al lang. De Soundmix Playback Show begint. In de jaren 80 en 90 was Henny Huisman een vast gezicht op de Nederlandse televisie. In de tijd dat nog het ganse land naar hetzelfde programma keek. Bij de finale van zijn Soundmix Show werden het landelijke telefoonnetwerk platgelag, omdat mensen wilden stemmen op hun favoriete kandidaat. Dit jaar wordt Henny Huisman 68 jaar. En ondanks dat hij geen avondvullende liveshows meer presenteert, is hij nog altijd actief in de showbizwereld. De Soundmix Show en de Mini Playback Show zijn de mensen nog altijd niet vergeten. En hier op Ruiver was Henny Huisman weer even terug met een Soundmix Show. David Dunnewe sprak met hem. Ja, het was heel gezellig. De Soundmix Show en de Playback Show en een feesttent en noem alles maar op. En het was helemaal vol, dus ik denk dat de organisatie ook heel tevreden is. Ja, voor het eerst weer in Limburg. Waarom Limburg voor het eerst? Ja, jullie moeten me wel vragen, dan kom ik. En als Limburg me niet vraagt, dan kom ik ook niet. Ja, dan kom ik er wel op vakantie of op mooie plekken te zien, maar niet om natuurlijk op te treden. Maar dit was weer een mooie kans, ja, wat leuk. Er was wel een hele goede zangeres bij, dat was echt een goede zangeres. En de rest was een beetje lollig en grappig en niet echt fantastisch. Maar het meisje wat gewonnen heeft, is echt gewoon iemand die misschien wel op televisie ook wel in de voorronde had gekomen. Het programma van mij bestaat niet meer, dus ze moet het zelf doen nu. Maar ja, ik vond het wel erg leuk zingen. En ze deed ook, wat ze goed deed was, dat ze ook echt eventjes de moeite had genomen op die Rutschekot te lijken. Dus ze kwam als blondine op en heeft snel een pruik opgezet en zich wat donkerder gesminkt. Het zag er leuk uit. Het is een dijk van een stem. Het is een leuke griet. Nicky. Ja, heette ze. Ja. Nou, er zeggen heel veel mensen, ja, jammer dat het programma van de tv is. Is er nog een kans dat het ooit een keer terug gaat komen met Henny Huisman of met iemand anders? Nou, als het terugkomt, ik weet het, ik zou het niet weten. Weet je? Ik kan wel zeggen, ja, misschien wel, maar dan, ik weet het niet. Het is een mooi tijdsbeeld was het dus ook. Maar ja, als je het zo hoort en wat er allemaal mensen ervan vinden, dan lijkt het er wel op dat mensen toch erg grappig vinden om in ieder geval de Mini Playback Show terug te zien. Dat is wel iets wat ze heel erg leuk vonden. Mist u zelf die tijd? Ja, maar dat hebben heel veel mensen. De hang naar vroeger. Kijk, ik kom met de periode van met Beatles en met muziek en met de Kinks en dat was je jeugd ook. En je spaarde voor een brommer en dat duurde ontzettend lang voordat je 16 was. En weet je wel, dus het is een heel ander gevoel. Dat als je ouder wordt, heb je dat niet meer. Dan is het vaak gewoon een dag is weer om. Vroeger leefde je er veel meer naar dingen toe. Dus dat leek ook allemaal veel mooier. En niet dat ik geen mooi leven heb gehad, ik heb een prachtig leven gehad. Maar het is natuurlijk wel zo, het is een herinnering. En ik weet niet of je die herinnering, of het goed is om dat terug te halen. Dat je datzelfde succes weer krijgt. Misschien wel hoor, en dat zegt iedereen, ja, had het nou maar eerder gedaan. Dat weet je nooit, het is best wel spannend zou dat zijn.